wedstrijdje van plezier. Het muzikale woord is aan Linke Mik. Meisjes, dames en heren. Wat een mooie welkom. Ik denk dat we je nog nooit in die 11 jaar dat we even stoel zien. Zo ontvangen. Dames en heren, hebben we nog een beetje zin in? Zingen. Hallo, en het is weer vasten. We kriegen alweer. Oh ja, lekker. Stukken ze er gewoon in. Kaarsels. Weet je, dames en heren, we zijn gewist dat we in Venlo hier gelegen gekomen. En we beginnen natuurlijk gezamenlijk. Jongens, geef maar weg. Voor het eentje, wat ons allemaal verbindt, ons eigen volkslied. Stop.
was nog een beetje. Die was het. Dames en heren, we worden opgesproken van gemeente Klapkippen. Die was het. Ik is een doen wat ze wil, dat is gedaan. Kan ze heel snel zijn. Geef er een kleine wegje. Een beetje zachtjes. Dames en heren, op gitaar, Vincent van Rijn. Dat blijft een beetje gas geven. Gas! Hop! En natuurlijk moet je langs proberen, dan moet je het soms proberen. Maar je geeft wel een informatie. Als man niet eten was misschien al niet vooraf gedaan. En ook door weer muziek in zin van deze wereld. En iedereen kan zich heerlijk, schaaf voor ons zo'n leven.
That is
Waarinnekes en Vlarissen, dit wordt het eerste optreden van Linke Mick uit de stadje van plezier. Graag een applaus.